Mensen moeten hitte. Er is officieel nu een tweede landelijke hittegolf. En die hitterecords die klinken dus dan ik om de eer. Opvallend is dat het in Spanje nu 28 graden is rond Madrid. En bij ons wordt het 31. Dus het is hier dus warmer dan in Spanje. Hé man, daar ben je hem al. Nou, geweldig. Het is geweldig dat je me weer binnen van mij om even die spier helemaal te horen. Maar, oranje jongens, want zo komen we erin. Kom op, hatje. Dus je laatst even zien jongens hoe we de taken even verdelen bij de wijn. Als ik helemaal het is zo, ik mijn broers even een bericht jou en een band ervan. Nou, dan zeggen ze jongens, we komen eraan en dan ben ze er al weer. En ze zijn nooit te beroerd om te helpen. Maar in het Loon hebben ze het een hittegolf. Ja, klopt. Dat hebben we hier ook, hè? Ja, dat hebben we hier ook. En eigenlijk moeten we ons wat aanpassen natuurlijk, hè? Zeggen ze dan ik. Nou, we moeten wat rustiger doen. Maar zelfs tijdens een hittegolf kun je een jong beroep van op jouw familie. Altijd, ja. Lukt het nou zo goed, jong? Bij mij wel. Hé, zaken. Dan ben je er wel oren dit keer omheen. Ja, dat is weer, ja. Zie, dat is de oudste, een van mijn oudste broers. Zie, hier naar de oudste. Sjoerd. Sjoerd, hoeveel jaar doe je hem dit nou al? Nou, dit doet het al wel meer dan 15 haast, dacht ik. Ja, dat denk ik wel, ja. Ja, en hier is 15 ben je hier maar bezig. Ja, dus. En het is alle keer net weer gezellig. Ja, dat hebben we een handje tippel in, hè? Dat ook niet te doen, man. Ja. Hoeveel jaar helpt je al mooi? Ik? Ja. Maar die niet gemeen hebben, ja, dat is... Van die dat ik rennenkoer, denk ik. Dan zit ik al op het trekken, dus wat jij erbij, hè? Heel leuk. Maar ja, je hebt ook een familie, is de rest al je ruzie en wil meestal net met elkaar praten. Ja, verschil maar er is, hè? Ik heb even wat gezellig. En hoe kan het dat je hem zo goed met elkaar kennen dan? Ja, hoe kan dat? Ja, dat mij de rest van de familie me vrij. Ik zou ik net maar sommigen omgaan willen, maar ja, doet dat. Het is natuurlijk wel prachtig dat ze nog aan zijn, maar je al hier even van zaken dit waan kennen. Dat is fantastisch. Oh, mijn familie biedt te helpen, je. Dan kan de familie door, ik kan mij wat helpen. Ja? Dus dan gaat dat wat. En het is gezellig. Nou, dat eet even een pilsje en wat eten. Je krijgt dat de HSCO net helemaal roen is. Want er is een hele grote groep die beschermt dus gratis fitness. En zo bescherm ik het ook. Maar ze hoeven mij net te vertellen, hè. Ze zijn nooit te beroerd om te helpen. Dan heb ik een prachtige familie met elkaar. Nooit gouden hoer en gedonder. Als er wat is, dan bepraten we het en zo het ook. Dus zo doen we het. Ja? Meestal proost! Proost! Hey! Een goede afloop. We hebben een mooie jongen van maken. Dat was ik al even. Een prachtig jongen weer. Dat is weer super.